Oh, dit ziet er al wel veelbelovend uit, ja, vanuit hier. Ja, wat op die boom wat hoger groeit. Dat is een algemeen mos, dat is klauwtjesmos. Dat hangt zo mooi af van die boom. Maar ik denk dat op die boomvoeten, hier aan deze kant... En even kijken hoe we er het mooiste bij komen. Ja, hier staat spatelmos op de beslipte boomvoet. En dat spatelmos, dat is dus eigenlijk best wel een specialiteit die hier verder in Twente nergens groeit. Het is een slaapmosje. Slaapmosjes die liggen. En aan de zijtakjes kunnen ze dan kapseltjes maken. En een kapsel, daar komen sporen in. En dat is de manier om de wereld door te komen. En die kunnen bijvoorbeeld ook in het water mee spoelen. Maar wat je hier ziet, dat is bleekboomvorkje. Groeit op bomen. Dat bleekboomvorkje kan alleen maar groeien op hele luchtvochtige plekken. Ja, hier boven het water van de rivier. Ja, lekker vochtig. Dat stroomt er langs. Heel specifiek, echt mooi. Dit is niet een van mijn meest favoriete mossen in dat opzicht. Maar hij groeit op mooie plekjes. Nou, gaan we nog even een slenkje door. De ijsvogel. Ja? Oh, ja, daar ging die. Ja, ja. Overduidelijk. Oranje buik. Ja, en deze steile wanden die zijn op zich geschikt voor broedholtes. Ja. Ja. En wat je hier ziet opduiken, dit heet boompjesmos. Boompjesmos. Dat groeit graag op plekken waar het water een beetje beweegt in de bodem. Zullen we kijken of we eentje heel voorzichtig... Oh, kijk. Dat is bijna echt een palmboompje als je het zo ziet. Ja. Zeg je het als ik hem terug mag poten? Ja, ik kan terug hoor. Ik heb hem daar wel leuk op staan. Ja, hij is heel mooi. En die slaapmossen, ja, daar kun je lekker in liggen. Ook als vogeltje. Dat is heel zacht. Ja. Je vindt vrij vaak vogelnestjes, ook in je eigen tuin, waar je allerlei mossen in vindt.